Op de Ballier Weekendskolle in Ljout zit een beer van wat 10 jaar, die een extra steuntje in de regel broeken kennen. Op de skolle wordt werken aan haar zelfvertrouwen en haar toekomstperspectief. Ze komen uit arme gezinnen, haar in gewoon geval een skiering van haar ouders achter de rug en kennen haast neer op vakantie. Op Skiermuseum gaan ze weekend het eiland verkennen en interviewen bijzondere eilanders. Als voorbeeld zorgen ze een film hoe de bewoners van Skier krijgen les van een fotograaf en van een schreeuwster van bennenboeken. Ik ben Marwa, ik ben 11 jaar oud en ik ben geboren in Leeuwarden. Ik kom uit een Marokkaans gezin en Irakees gezin. En mijn vader die zit bij een, ik weet niet hoe dat heet, maar bij zo'n verzorgingstehuis. Niet dat hij oud is, alleen hij heeft een speciale ziekte in zijn hoofd en dat kan niet meer weg. En dan moet hij speciaal verzorgd worden. En ja, dus ik zie hem ook niet. En zijn je ouders nog bij elkaar? Nee, ze zijn gescheiden. Er waren heel veel problemen. We kregen ook een trauma omdat onze vader bij ons had ingebroken. En toen moest er allemaal politie komen. En dat was ja, heel erg eng. Ik ben Jamie Lesga. Ik ben 13 jaar en ik kom uit Leeuwarden. En ik heb een heel gezellig gezin. We doen vaak leuke dingen met elkaar. Eerst werd ik best wel veel gepest, alleen later hield het wel veel meer op. En wat gebeurde dan als je werd gepest? Ze lachten me uit, ze scholden me uit. En waarom werd je gepest eigenlijk? Omdat ik een klein oog had. Nou, dat is toch geen reden om mensen te pesten, denk je? Nee. Maar toch gebeurde het. Had je daar verdriet van? Ja, best wel vaak. Ik ben Jalko, ik ben 13 jaar. En mijn vader die was elektricien, maar die heeft nu geen werk meer. Okay. Heb je daardoor niet zo breed thuis? Ja, soms hebben we gewoon helemaal niks. Maar gelukkig hebben we genoeg geld om eten en drinken te kopen. En, Wat bedoel je, we hebben helemaal niks? Nou, we hebben wel genoeg, om zo maar te zeggen. We hebben wel een fijn leven. Alleen soms is het wel een beetje knellen, maar... Ook met vakanties? Ja. Wat zouden we hier al kunnen verbeteren in deze foto? Wie weet dat? Nou, de weekendschool is aanvullend onderwijs voor kinderen die om welke reden dan ook een steuntje in de rug kunnen gebruiken. Dat zijn kinderen uit gezinnen met een vluchtelingenachtergrond, of kinderen waarbij de ouders weinig geld hebben, kinderen die faalangst hebben. Dus op allerlei manieren kinderen die wat extra mogelijkheden kunnen gebruiken. En die bieden we aanvullend onderwijs. En dat is eigenlijk leren wat de wereld te bieden heeft, laten zien wat ze kunnen worden. Als je zegt, die hond van die Jutte, die had een hond bij zich, hè? Stel je voor, als die nou kon spreken, hè, zo'n hond, wat zou die dan allemaal vertellen? Ze mogen 3 jaar naar de weekendschool, in ieder geval 1 jaar. En dat gaat om 20 zondagen tussen de periode november tot en met de zomervakantie. En elke keer komt er een andere gastdocent of gaan we naar een bedrijf toe waarin de mensen laten zien wat ze de hele dag doen en hoe vet en leuk dat beroep is. Marwa, wat is de voornaam van jouw personage? Henk. Henk Knolly. Het is een jongen. Ja, hij is 690 jaar oud. Nou, trotse bezit. Ja, dat is ook opknappen, hè? Dat is het project van vader en zoon. Ja, zeker. We zijn gek op zeilen.
zeilen. Maar hoe doe je dat als je eigenlijk geen geld hebt? Nou ja, deze boot hebben we voor een prikkie kunnen kopen. Ik heb dit mag het wel weten hoor, die hebben we voor 100 euro gekocht. Je kunt het ook breed maken, ja, als je het niet hebt. Als je dan zoiets tegenkomt en je doet het, ja, dan heb je voor 100 euro een heel leuk bootje. En dan moet je het wel even opknappen en wat schilderen en schuren. En dan wordt dat straks een hoop lol met mijn zoon aan het zeilen op, hier vlakbij op het meer. Een soort duur bootje. Ja, dat soort dingen, dat zit er dan weer niet in. Hè? Werd mij verteld dat, dat ze met beroepen uit gingen proberen. En dat sprak mij ontzettend aan. En het leek me een heel goed idee dat hij even wat ging kijken wat er te koop was in de wereld. Even is. En dat hij daar later denk ik heel wat aan heeft. Want hij wist het nog niet zo goed? Nou, dat is moeilijk. Want uit mijn eigen situatie, wat ik vroeger had, ik wist niet wat er te koop was en wat moet je dan kiezen. En dan ga je van alles uiteindelijk doen en dan loop je op de meeste dingen stuk. En dat is van studie naar werk, van studie naar werk, van studie naar werk. En dan ben je van elektricien, fotograaf, verkoper en de gekste dingen heb ik wel gedaan. Handdoeken. Je loopt overal in stuk. En, jij was kapster? Geweest, vroeger, ja. Dat is ook alweer 30 jaar geleden, denk ik. Ja. Maar dat doe je niet meer? Nee, ik kreeg kappersexamen, dus dan moet je stoppen. Ja. En dan doe ik ook heel veel vrijwilligerswerk. Ja. Dus de eindjes een beetje bij elkaar knopen en vindingrijk zijn. En... Precies. Ja. Een beetje gekke dingen doen. Maar ja, als je maar plezier hebt, toch? Je moet niet alles op geld af laten hangen, want dan heb je het wel somber. En als je gewoon wat plezier met elkaar kan hebben, dan is het toch wel mooi. Ook al heb je het niet breed. Hè, je kunt wel leuke dingen doen. En dan komt dit soort dingen ook wel mooi uit. Ja, het is toch een mogelijkheid. Dan heeft hij toch zijn uitje. En ja, prachtig. Ja. Ja, alles zit erin. Hij is er klaar voor. Wanneer was de laatste vakantie? 2 jaar geleden. Ja. Ja. En Schiermonnikoog, ben je daar wel eens geweest? Nee. Ik zie weer wat om over te schrijven. Over de vlog en alles. Dat hij weer ergens heen is geweest. Ja, dat zet je allemaal op internet, hè? Ja. Filmpjes. Ja, klopt. Hij was zelf naar de brigade toe. En in één keer geweest en zei ik wil elke keer erheen. Dus zomerschool, weekendschool. En waar lag het aan? Hij is leergierig. Hij is zo leergierig en nieuwsgierig met alles, dus hij wil graag overal heen. Het is ook om je te oriënteren op een beroep, hè? Ja, ja. Ja, hij wil met computers bezig, hè? Filmpjes maken, zulke dingen, games maken. Dus dan zit je op een goede school. Ja, wat doet u voor werk? Ik ben chauffeur, ja. Vrachtwagen. Nou, veel plezier. Dank je. Okay. Doei doei. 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 Dit is een beertje. Ik vind het eigenlijk een beetje niet leuk dat ik bij andere mensen slaap, want ik vind het lekker bij mijn eigen geur te ruiken. Je eigen geur? Yep. Hoe ruikt die dan? Naar huis. Naar huis. Met de weekendschool is gekomen op een goede tijd, vind ik, voor mij. Marwa, ze heeft een heel zware periode gehad. Daarom ik wil nu mijn kinderen verstandig goed studeren, goede toekomst bouwen voor hunzelf, dan pas zeg maar trouwen. Ik was ook een beetje zeg maar getrouwd door mijn familie. Ik laat mijn kinderen zelf kiezen met wie hun gaat maken hun leven.
En ja, alleen voor mij de eerste punten, de belangrijke, ik zeg voor hen altijd, goed studeren, goede opleiding en diploma's hebben. De pas kan een man in jullie leven komen. Dat wat ik zeg voor mijn dochters altijd. Wat vind je daarvan? Dat is wel goed hoor, dat ze dat zegt. En ook verstandiger. Want je hebt veel geleerd Ja, van de zeker. situatie. Ja. Ja. Ja, alleen ja. Moet samen goed werken, toch? Het is niet makkelijk, maar ja. Ja. Het leven is echt hard, maar ja. Nee, de laatste is TV dan. Misschien moet ik ook de laatste. Mensen gaan wat lopen, hè? Dat kan gewoon, dan ga je lopen. Als het water rustig is, dan gaan mensen wat lopen naar de... Ja, dat maar als er helemaal niet gaat. Je kunt gewoon wat kunnen lopen. Ja, maar het lijkt me best wel diep hoor. Kijk, hier is Titanic gezonken. Best wel erg. Ik zie wel huizen. Ja, ik zie ook huizen, daar. Ja. Ik hoop dat het dat het is, dan hoef je niet ver te fietsen. Ja. Ach, maar fietsen is ook niet erg. Nee. Dat is waar. Beter dan lopen. Nou, lopen is ook niet per se erg, maar... Ik slaap hier. Ik slaap hier. Wie slaapt op mij? Het zijn kinderen die zelf met hun toekomst bezig zijn. Als jij op zondagmiddag ook nog naar school wil gaan... en nou is onze school natuurlijk heel anders dan een gewone basisschool... maar nou ja, dat vergt wat van je, want het betekent... het is gratis, maar het is niet vrijblijvend. We verwachten dat je er altijd bent. En we verwachten dat de ouders ook daarin een bijdrage leveren. Maar het is een andere setting. Oceaan, die schip dat het er laden, mooi ulje heel raar. Die zwalken trof de dune, want de kinder is hij kreeg. Maar het er zien buiten op zilver, dan jocht hem in café. Maar het er zien buiten op zilver, dan jocht hem in café. Ah, goeiedag jongeman. Hey. Hoe is het met jou? Goed, ik ben Jim. Ik ben Papa, Hoekstra. Hoi. Kom je even kijken of zo? Ja. Nou, kijk maar even. Er is van alles te zien. Wat is je mooiste vondst? Een hamer van de rendierjagers. Zo'n 800 jaar oud. Zo. Die hebben ze gemaakt van een gewei. Moet ik hem even ophalen? Moet je maar even wachten. Ja, is goed. Kijk eens, hier is hij. Dit is van de rendier en die hebben de
rendejaars een gat ingeboord. En daar hebben ze een hamer van gemaakt. Dit is heel bijzonder. 8000 jaar oud. Dit is wel de mooiste vondst. En zoekt u ook specifiek dingen of? Nou, nee. Het is altijd een uitdaging. Wat ligt er? Je weet nooit van tevoren wat er ligt. We zijn op uitnodiging van het eiland en van enthousiastelingen van het eiland die nodigen de kinderen uit. En ja, het mooie is dat ze daar natuurlijk ook weer leren van hoe wonen eilandbewoners. Wonen die daadwerkelijk anders dan mensen die op het vasteland wonen. Maar ook dat ze daar filmpjes gaan maken, dat ze wat terug doen. Hè. We hoeven niet, het zijn geen zielige kinderen, dus ze hoeven niet altijd cadeautjes te krijgen. We gaan er naartoe. Maar het betekent dat zij wat terug doen voor het eiland en dat ze voor de VVV laten zien hoe leuk of minder leuk Schiermonnikoog is door ogen van de kinderen. Ja, hier staat een alkaal van. Als we spelen, dan moet je draaien. En dan draait hij in de ronde. Hier is de naald. Wij laten zakken. En dan hoor je muziek. En wat is dit? Dit is de stroomopwekkers. Draai je rond en dan heb je de naam op. Net als bij een fiets. Dan kun je stroom opwekken. En waarom verzamelt u dit allemaal? Ja, omdat ik het mooi vind. Ik heb de ruimte ervoor. En ik vind oude spullen mooi. Het gaat juist om oude spullen. Historie. Hobby. Je moet een hobby hebben. En dit is mijn hobby. Nou, wat doet u? Wat doe ik? Hier. Wat doe ik hier? Je bent in het gebouw van de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij. En wij redden mensen op zee. Dat is eigenlijk waarvoor we zijn. En mensen zitten vaak op schepen op zee, dus als het kan redden we ook nog de schepen. En als we dieren bij zich hebben, proberen we de dieren ook te redden. Dus primair de mensen, dan de dieren en dan de schepen. Is er ook iemand overleden? We maken het wel eens mee. Ja. Ja. We hebben 2 boten en dit is de grootste die we hebben. Deze is gemaakt voor alle weersomstandigheden. Dus wat er ook maar van weer is buiten, rustig, ook heel erg stormen, dan kan deze varen. En de hoogste golven die ik heb meegemaakt, die zijn ongeveer 2 meter hoger dan de hoogste antenne daar boven. Dus heb je ongeveer een idee. Je lijkt een beetje op de Titanic. Ja, zo. Klopt. Ja, je kunt je voorstellen, als de hele boot schommelt, dan schommelt het hier nog veel erger. Dus deze plek gebruiken we liever niet. Deze is in principe voor patiëntenvervoer. Stel nou dat er iemand iets overkomt op het eiland. Dan komt de patiënt hier naartoe met de brancard. Die komt via dat luik naar binnen en dan nemen we hem zo mee naar de overkant. En dan kun je dus bijvoorbeeld naar het MCL in Leeuwarden. En dan dit stukje duurt maar 10 minuten, het varen. Dus op Schiermonnikoog hebben jullie geen ziekenhuis. Ja. Maar we hebben ook nog een helikopter. Dus als je echt snel moet, dan ben je met de helikopter bijna net zo snel in het ziekenhuis als dat je vanaf huis moet. Ja, hallo? Hallo, dit is Jacco. Ik kom voor een interview. Oké, hartstikke goed. Ja, welkom. Ik doe de deur voor je open. Oké. Kijk aan. Hoi. Goedemorgen. Goedemorgen. Benno. Jacco. Hartstikke goed joh, welkom hier. Ja, welkom. Leuk dat je er bent. Ja. Mooi huis zeg. Ja, prachtig hè?
Dus, hoe heet je? Ik ben Benno en ik werk hier nu bijna 6 jaar. En ik werk hier met heel veel plezier. Ik ga elke dag met plezier naar mijn werk. We werken hier 24/7, dus het houdt in, er is hier altijd iemand. Hier op de toren, dag en nacht, ook in het weekend. En wat wil je nou nog meer? Het is toch het mooiste kantoor van Nederland. Ja, met zo'n uitzicht. Dat is toch fantastisch. En dat is de andere vuurtoren. Dat was vroeger een vuurtoren. Daar zat vroeger ook een licht op, maar toen hier en draai het licht opgekomen is, begin vorige eeuw, toen hebben ze die afgesloten. Nee, we hebben dat vandaag niet gemaakt. Bijna geen woord kan spreken. Wat zei je? Ik kan er bijna geen woord van spreken, het Duits. Versta je niks van? Nee? Ah, dat komt misschien nog wel, joh. Het enige woord kan ik is koel schrijven. Ja, oké. Wat wil je later zelf worden? Boekhouder. Boekhouder? Ja. Oké. Dat lijkt je leuk met cijfertjes werken? Ja. Oké. Zit je ook altijd achter de computer, denk ik, hè? Ik ben nu op het strand van Schiermonnikoog. Ik heb net met Foppe gekeken bij het strand waar hij allemaal jut. En ik heb gekeken wat hij heeft gejut. En ik heb bij hem gezien, en bij Foppe gezien, boeien. Ik heb een helm van de Eerste Wereldoorlog gezien. Lampen en allemaal verschillende dingen. Borden wat uit Engeland kwam. Allemaal dingen die met de stromingen zijn meegegaan hier in Schiermonnikoog. En dat kun je dan vinden op het strand. Het is mijn eerste keer op Schiermonnikoog en ik vind het echt heel tof om hier te zijn. Het is heel anders dan in Leeuwarden. En ja, het is veel gezelliger hier, vind ik. Wat ik bijvoorbeeld kan doen, en dat is wel interessant voor vanavond, dan zal ik het even proberen, want ik wil het ook graag weten. Vanavond gaan we die boot van het wat afhalen, van een plaat. Dan moet ik weten hoeveel water er staat. Nou, de vuurtoren van Schiermonnikoog, daar zit iemand op. Diegene die daarop zit, die kan ik vragen, want die weet dat, hoeveel water er staat. Zal ik dat even doen? Ja, zo. Verkeerspost Schiermonnikoog, hier de Koning Willem kanaal 5. Koning Willem 1, Schiermonnikoog, over. Schiermonnikoog, Koning Willem 1. Ik had een vraagje. Heb u voor mij een waterstand en vooral een afwijking van de waterstand op dit moment over? Koning Willem 1. We hebben momenteel een verlaging van 21 centimeter. En weet u ergens ook waar een veerboot is? De veerboot die vaart nu hier, de Rotterdam. Het is een labeltje. En die vaart nu de glinder uit en die gaat aan de grote Sieg heen. Dat is de vaargeul vanaf hier tot aan de Veersteiger. Hallo mensen, leuk dat jullie kijken. Vandaag ben ik op Schiermonnikoog. Ik ben hier 3 dagen. En ik ben net naar de reddingsploeg KNRM geweest. Dus redden mensen op het water. En ja, ik heb er ook allemaal vragen gesteld. En ik kreeg instructie van Thijs. En ja, die bestuurt. Ja. Dit is dus de reden waarom wij schoenen aan hebben. Dit is dus de Japanse oester. Waar denken jullie dan dat die vandaan komt? Japan. Uit Japan. Deze hebben ze expres opgehaald en die hebben ze toen hier uitgezet. Oké. En nu zien we ze overal. En onze eigen platte oester is er bijna niet meer. Hebben jullie al een beetje gevoeld? Nee, ga ik. Mag hoor, moet je heel voorzichtig doen. Nee, ik ga niet voelen. Ja, wat we hadden was nu een groep van kinderen van leeftijd 10 tot en met 14. En nou ja, het is werkelijk waar geweldig gegaan. We hebben prachtige dingen gezien. We hebben gezien dat met name de ouderejaars meiden zich heel erg verantwoordelijk hebben opgesteld richting de jongere kinderen. Die hebben ze geholpen. We hebben vriendschappen zien opbloeien. Ook tussen kinderen die elkaar eigenlijk niet kenden. Want dat is natuurlijk heel mooi omdat kinderen van allerlei verschillende basisscholen uit alle hoeken van de stad komen. En nou ja, door weekendschool leren ze elkaar kennen. En daar voelt een soort van verbond of een band die misschien nog wel wat sterker is dan wanneer je gewoon bij elkaar op de basisschool zit. Volgens mij is het een meisje. Je kan hier zien of het een jongetje is of een meisje. Oké, komt-ie. Als deze de vorm heeft van een vuurtoren, dus een beetje meer een driehoek, dan is het een jongetje. En als hij een beetje rond is, zoals een bijenkorf, dan is het een meisje. Dus is dit een jongetje of een meisje? Jongen. Dit is een jongen, hartstikke goed.
bij Jamie was het ook heel duidelijk dat hij een hele bijzondere rol heeft binnen weekendschool. Jamie is altijd al heel positief, vindt alles leuk, wil altijd overal aan meedoen. Is trots op dat hij bij weekendschool zit. Dus ja, dat zijn mooie dingen om te zien. Jalko die is natuurlijk een van de grootste kinderen en een van de oudste kinderen. En dan zie je ook dat Jalko van toch een iets onzekere jongen toen we hem 3 jaar geleden bij weekendschool kregen, nu uitgegroeid is tot een echte kerel. En dat als we hem wat vragen, dat hij ook altijd ja zegt en dat hij ook gewoon wil helpen. En nou, dat is prachtig om te zien. Marva is en blijft gewoon een fantastische meid. Toen wij haar 3 jaar geleden bij weekendschool voor het eerst in de les hadden, was het soms best wel lastig. Marva heeft het bekje op de goede plaats zitten en wist ook heel goed duidelijk te maken waarom zij dingen niet wil. Maar zij heeft zich ontpopt tot een ongelooflijk fijne en betrouwbare meid die met alles wat ze in het leven al meegemaakt heeft, toch altijd de positieve kant ziet en ook ongelooflijk haar best doet om er het beste van te maken. En dat vinden wij heel erg mooi. Dus wij denken dat het weekendje Schiermonnikoog voor alle kinderen die mee waren een geweldige impact en beleving heeft gehad. Het was gewoon één grote gastles van een heel weekend. En dat de kinderen met elkaar een eenheid geworden zijn en dat ze er individueel ook vast heel veel uitgehaald hebben. Alles was gewoon heel erg leuk. Alleen wat niet zo leuk was dat ik in het bad viel. En ik zou wel nog een keer naar Schiermonnikoog willen. Alles was daar gewoon mooi. De mensen waren zorgzaam. En iedereen was heel aardig voor je. De mensen zelf ook. En wat ik daar het allerleukste vond is het naar het strand gaan. En souvenirs halen. Lekker eten. Veel geleerd. En het was een heel leuk weekend. En het is een klein eiland, maar heel fijn om alles te weten te komen. De eilandbewoners waren heel aardig, iedereen was heel beleefd. En het was echt superleuk en ik hoop dat ik het nog een keer kan doen. Dus bedankt voor het kijken. Nou, ik hoop dat ik nog een keer naar Schiermonnikoog kan gaan. Nou, tot dan!